Ik heb een gedicht, een ode geschreven aan de Merwedebrug. Ja. Hij buigt zich over het kolkende water. Metalen beestjes kruipen over zijn rug. Zijn scheuren telkens opgevuld, o blakende, krakende Merwedebrug. Van boven naar onder de rivieren, van de rollende R naar de zachte G. Waar je 25 uur per dag in de file staat, o Merwedebrug, werk toch eens mee. Geweldig mooie horizonvervuiling, met je pamantige witte bogen, stalen kabels en staven. Rust in vrede, Merwedebrug, we laten je liggen en gaan ondertussen een tunnel graven. Oh, ik wel eentje waar mijn dochter was inspiratie voor het volgende gedicht. Mijn papa is dol op kontjes, zei mijn dochter op de BSO. Dat vond papa niet zo tof, want ze vergat er voor het gemak bij te vermelden dat het de leverworst betrof. Je suis un imbécile parce que j'ose pas une...